Waarop mensen, ik ben Zoontje van Gebroeders Wolleveer en je kijkt nu naar de 6e aflevering van Ik Heb Je Bek. Zoals je ziet is de stad een beetje druk, dus ik ga even een paar mensen zoeken. Yes, dames, ik sta hier met? Jennifer. Met Jennifer en? Iris. Jennifer en Iris. Hi boys, ik sta hier met? Ekrem John. Ekrem John? Ja, Ekrem John. Oké, Ekrem is ook goed, toch? Oké, jij bent? Chino. Chino? Chino. Chino. Ja, man. Oké, Ekrem en Chino. De eerste vraag is, hoeveel exen heb je? 3. Ken je ze alle 3? Nee. Maar je weet het wel gewoon. Ja, een paar. Of het was een gok? Ja, het was wel goed. Ja? Oké. Met welke van de 3 heb je nog contact? Geen. Eentje, man. Eentje. Mis je er? Nee. Je hebt 2? Ik heb 2. Hoe komt dat? C. En... Jawel. Selina. Ja, Selina en... Ja, jullie gaan namen noemen en zo? En... wie nog meer? Die Julie of zo, toch? Oh, wat een Dat is gewoon een vluggertje. is gewoon een beste vriendin. Wat is je geboortedatum, Iris? Wat is je geboortedatum? 7 november. Jij hebt heel iets anders. 7 februari. Wie de verjaardag vier je dan? Wat? Wie de verjaardag vier je dan op 7 februari? Niemand. Niemand, gewoon weer een gok. Ja. Oké. 2005. Is je geboortejaar 2005? Maar je datum zelf? 3 oktober. Wist je dat? Nee, man. Ik ben zijn geboortedatum, ik bedoel zijn verjaardag. 1 dag voor Dierendag. Hoe kan je dat vergeten? Ik weet echt niet, man. Waar schaam je het meest voor? Waar schaam je het meest voor? Niks. Helemaal niks. Nee, niet echt, man. Waar schaamt hij het meest voor? Ik dacht voor zijn lichaam. Waarom? Ja, die man was eerst dik en zo toch. Hij is naar gym gegaan en zo, dus hij is wel een beetje dun geworden. Maar eerst voor zijn Dus hij is afgevallen. Ja, man. Maar hij was eerst een bolletje. Ja, man, eerst wel. Ja? Ja, man. Echt, Te dik of? nee, echt overgewicht gewoon. Maar je schaamde je daarvoor. Ja, toen wel, man. Waarom werd je gepest? Ook. Waarom meer dan? En gewoon van Safaya toch, dat ik dik was. Je wil gewoon een beetje slang eruit zien. Ja, precies. Begrijpelijk, begrijpelijk. Voorbij. Voor jou? Is dat zo? Ja. Waarom dan? Als ze tegen vrienden gaan. Wat zeg je nou? Als ze tegen vreemde mensen. Als ze tegen vreemde mensen gaan praten. Als ze tegen vreemde mensen gaan praten, Ja. dan schaam je ervoor. Wat doet ze dan? Dan gaan ze ze aanspreken. Wacht, misschien kan jij het beter uitleggen. Misschien kan je het beter uitleggen. Nee, dat was 1 keer, dat was net. Ja, wat was er toen gebeurd dan? Ik moest van haar. Ja, ik moest van haar vragen wat hun step was. Wat en wat? Wat hun step was. En toen ben je gaan vragen. Ja, toch? En toen? Toen heb ik zijn step gekregen. Maar vond je hem leuk of... Ja? ja? En? Iets meegedaan? Nee. Hij is weggegaan. Ze heeft wel iets meegedaan? Ja. Ja. Leg jij maar uit. IJsjes eten samen. Ijsjes eten samen. Ja, dat wel. Ja. Geen andere ijsjes. Dat komt later. Dat komt later, zegt ze dan. Als je voor 1 dag van het andere geslacht zou zijn, wat zou je dan doen? Wild plassen, hè? Nee. Ja, ook. Neuk zonder zwanger te worden. Maar je kan het ook veilig doen. Nee, ja, maar dat is zoveel moeite. Dus je wilt iemand expres zwanger maken dan? Ja. Waarom dan? Dat is toch grappig? Ja, maar waarom? Ja, geen moeite te doen. Gewoon, ja. Ja. Je weet het niet. Als iemand maar zwanger raakt. Ja. Nou. Yo, aan mijn tiet zitten, man. Aan je tiet zitten. Ja, man. Linker of rechter? Beide. Wat zou hij doen? Wat zou hij doen? Deze man zo heel dag aan vingeren, goos. 100%. Oh boy. Hoezo dat? Hoezo? Gewoon, broer, ik ken die man. Ja? Ja, man. Hij is die freaky persoon toch? En jij, wat zou jij doen?
Ik denk zelf, man. Gewoon aan mijn tieten zitten, vingeren, deel door mijn stoppen, man. Ja, man. Ja, man. Maar doe je dat niet bij een andere dan? Nee, joh, ben je gek? Ik ben halal, broer. Nu nog? Ja, man. Oké, mashallah, mashallah. Ik sta hier met? Vienemar. Sorry, iets harder praten. Vienemar. Vienomar? Ja. Jij bent sowieso Curaçaoenaar? Jij? Tishairo. Tishairo, ook hetzelfde. Curaçaoenaars, allebei. Ai, lekker. Yes, ik sta hier met een broer en zus. De namen zijn? Oh, Carlos. Carlos en? Jacqueline, Carlos en Jacqueline. Wat is je geboortedatum? 16 december 2001. Kijk, als deze fout Die was, klopt. dan kunnen we ook gewoon stoppen met die. Dan was je al weggelopen, hè? 2006, mei 2029. 29 mei? Ja. 2006. Jouw? 3 mei. Wie de verjaardag via 29 mei? Die van niemand. Eigenlijk, jawel. Wie dan? Van familielid. Van familie. Vanaf nu mag je mij ook vieren die dag, ja? Is goed. Ja, is mijn... Dat ook ja. jarig. Ja, ja. Dus is niet erg. Omdat je die hebt, reken ik het gewoon goed, ja? Je had het over mij. Hoeveel exen heb je? Ja, die. Precies die? Die moet je nu opschrijven. Ik zie je te lang nadenken over die. Hoeveel exen heb je? 0. Jij hebt ook 0? Ja, Hoe weet je dat zo zeker? want ik ben best wel close met mijn broer, dus ik wist wel dat hij nooit eerder een vriendin heeft gehad. Maar dat betekent dat je nooit een relatie hebt gehad of helemaal geen vriendin, niks? No comment. Is die maagd? Ja, weet ik veel. Dat weet je dus niet. Nu een vriendin. That's all that matters, I guess. Is je eerste vriendin? No comment. Niet dus. Wel. 20 man. 20? Hij praat elke dag over Chimeis. Elke dag. Hij heeft 20 exen. Ja, 20. Want hij liet me nog in de metro nog zo'n meisje zien. Zo van ja, zij is van mij en zo. Wacht even. Maar jij hebt 0 staan. Ja, 0. Hoe kan dat? Ja, ik heb 0 exen, man. Als ik naar links kijk, zie ik nog 2 maatjes staan. Die zeggen ook dat je cap. Ik heb ik. Zo. Ik heb eigenlijk 0, man. Noem eens een paar namen. Ik ga heel eerlijk zeggen, Idrisha, Musa. Over wie had hij het in de metro? Die meisje ken ik niet, dat zeg ik heel eerlijk. Nee, hij liet alleen foto's zien van haar. Hoe zag ze eruit? Light skin met krullen. Ja, Waar schaam je het meest voor? Waar schaamt hij het meest voor? niks. Niks. Hij is niet onzeker of zo? Nee. Wat heb jij staan? Alleen mijn handen, man. Wat is er mis met je handen? Kijk, deze. Ja? Laat me die bord vasthouden Kijk, deze hand is een beetje langer dan deze. Je vingers bedoel je? Ja, mijn vingers ook, maar deze hand, dus deze is zo groter dan deze. Welke gebruik je het meest? Deze. Ja? Met die sla je short. Nee? Ja? Wat? Boys, hij is alleen maar aan het cappen volgens mij. Hè? Op welke leugen heeft je Jacqueline ooit betrapt? Ik heb opgeschreven, is voor school. Ze weet al waar daarover. Leg eens uit. Ze deed iets voor een schoolopdracht, maar bleek niet voor school te zijn. Is dat wat zij heeft opgeschreven? Ja, ik had het mijn klasgenoot, die was eigenlijk mijn vriend. En ik had als excuus dat ik zeg maar een schoolopdracht met hem zou doen thuis, maar... Het werd een andere opdracht. Nee, het was gewoon weer gewoon thuis te chillen. Boys, ik sta hier met? Met Reda. Met Reda? Reda. Met Tyrese. Reda en Therese. Boys, ik sta hier met? Roman en? Just, Reda, wat is je geboortedatum? 18 januari. Ik had ergens 22 jaar terug. Hij heeft geen ongelijk. Halve punt. 12 maart 2004. Jij had het bijna. 12 maart 2004. 12 maart, 1000%. Oh, je hebt hem veranderd? Ja, oké. Op welke leugen heb je hem ooit betrapt? Ik wil iets opschrijven, bro. En jij weet ook dat ik wil opschrijven. Dan wil ik dat horen. Ik zat met vetpercentage. Ik had bij hem had ik niks, want hij had niet echt ergens over gelogen of zo.
Nee, echt niet? Nee. Nooit gelogen in Nee, hem? nee. Hij nooit tegen mij, ik nooit tegen hem. Waarom vetpercentage? Hij is mijn trainer bij de sportschool. Personal trainer. Ja. Oké, en je woog 20 kilo meer en dan zei je... Nee, ik dacht gewoon het vetpercentage was lager dan ik had verwacht. Oké, Dus ik dacht dat hij hoger was, maar was het de leugen? dat weet ik niet. Dat weet hij alleen, hè? Dat weet alleen hij. Hij kijkt al niet meer naar je, dus... Ik wist het al. Hij zegt dat hij klaar is met iemand, maar vervolgens toch niet eigenlijk, hè? Dus hij is van die mannetjes die terug gaat naar zijn ex en zo. Nee, niet per se ex, maar gewoon je toch? Naar die wiepie. Ja, iets met, laten we alleen maar zeggen die voorletter. We zeggen alleen E, that's it, E. E, we zeggen alleen E. Hoeveel ex heb je? Bro is niet zoveel, man. Hij telt niet mee, hè? Nee, dat telt allemaal niet mee, nee. Ja, ik heb 3 geschreven. 3 ex. Je exen. Ja, ik had er 2. Ja, die 1 ex duurde 4 weken. Dus telt hij dan mee? Ja, ik tel hem mee, want het was wel een officiële relatie, maar... En als je zijn bodycount moest opnoemen? Ze ergens boven de 20. 20 plus. Ja? Of 50? Ik zou het niet weten. ik hou het tel niet meer bij. Gewoon echt exen, 2 man. 2. Welke van de 2 mis je? Geen 1. Wat heb jij? Ik had 3. Ja, 3. Nu moet je namen noemen, anders weet hij het niet. Ja, ik weet sowieso. Nee, wacht. Ik bos gewoon namen. Robin sowieso. Estelle. Ja. En je hebt genoeg, ja, hoe heette die S'en ook weer? Ja, hoe heette die S'en? Al die S'en. Die claimde, maar was niet zo. Ja. Dus S, je bent nooit van hem geweest, S. Waar schaam je het meest voor? Gezegd mijn haarlijn, maar... En waarom? Broer, kijk, zeg maar, ik schaam me er niet voor, maar als ik iets zou veranderen, zou dat het zijn. Oké. Je hebt ook haarlijn? Ja man, ik heb haarlijn. Haarlijn. Ben je daarmee eens? Ja, broer. Ja? Zijn haarlijn is fucked up? Zijn haarlijn is zeker fucked up. Zeker fucked up, broer. Maar je hebt nog een beetje lang haar om te camoufleren, zeg maar. Die bril is ook voor een reden daar, je weet toch? Hij heeft een maffe gedrag. Ik heb ook maffe gedrag staan. Wat doe je dan zoals... Nou, het is nu zondag en dan loop ik de winkel uit en dan zeg ik... Hey, fijne dinsdag, hè? En dan kijken mensen me altijd aan en dan kijken andere mensen ook heel raar, ja, af en toe. Maar dan ben je gewoon nuchter. Ja. Ja? En als je dronken bent dan? Is het nog erger. Dan is het erger. Vertel eens. Wat is het ergste, gênantste moment wat je met hem ooit hebt meegemaakt? Gênant. Nou ja, gewoon de hele avond is eigenlijk gênant met hem. Noem een voorbeeld. Jullie gaan samen de deur uit. En dan? Wat is het eerste wat hij zo gek doet? Nou, dat hij bijvoorbeeld alleen maar oude vrouwen probeert te fixen in de kroeg. En 50 plus? dingen. Ja, nou 60 plus. Op een oude fiets moet je het leren, zeggen ze, toch? Ja, het zal niet de eerste zijn. Als je voor 1 dag een vrouw kon zijn, of zou zijn, wat zou je dan doen? 2 vingers, 2 boys, that's it. Jawel. 2 vingers, 2 boys. Erin. Erin. Diep. Diep. Erin en eruit. Nasty. Wat heb jij? Ik zou mijn moeder helpen in de keuken. Met koken en zo, afwassen. Ik heb het opgeschreven. Dat zou je zeker gebruiken. Maar niet met je moeder. Maar waarom help je je moeder nu niet dan? Kijk, zeg maar, ik doe het. Ik doe mijn best. Alleen, ik ben niet zo goed in huishoudelijke taken toch. Maar Kan je hierin vinden? Nee man, totaal niet. 2 vingers, 2 boys? Nee man. Nee? Ik zou dat niet... 2 vingers, 2 dames? Kijk, dat begint ergens op te lijken, maar nog steeds, nee man. Ik zou mijn moeder helpen gewoon. Ja, gewoon je moeder helpen. Gewoon koken, je weet toch, afwassen. Wassen, kleren wassen. Ja toch. Badkamer schoonmaken. Badkamer schoonmaken, wc schoonmaken. Niet liegen broer, niet liegen. Als hij Pinocchio was, hoe lang was zijn neus nu? Even lang net als die 2 boys. Even lang net als die 2 boys. Ik had allemaal tieten en billen knijpen. Van zichzelf? Ja, ook wel andere vrouwen. Ja, het is wel een mogelijkheid. Ik had gewoon losgaan. Ja, losgaan is breed. Ongeveer hetzelfde. Is breed. Ja. Maar dat doet hij nu al, toch? Ja, dat is zeker weten. Alleen dan met risico. Ja. Hoeveel platte hands heb je al wel eens gekregen? Nee, ik raak niemand aan zonder dat het zeg maar, mag. Dat niet. Wel met toestemming gewoon? Met toestemming zeker. En hoeveel toestemming krijg je op een avondje?
4, 5. Toestemming. Ja. Waar ga je uit dan? Ik wil ook daar naartoe. Dat is huisfeestjes. Yes mensen, dit was weer de zesde aflevering van... Dit was weer de 6e aflevering van Ik Heb Je Back. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren. Like onze Facebookpagina. Volg ons op TikTok. En we zien jullie weer bij de volgende aflevering. Ciao.